Radio 4. Avro. Virus met Jan-Willem Roosbeen. Een hele goede avond. Live muziek voor live publiek vanuit de Rotterdamse Schouwburg is dit een nieuwe aflevering van Virus. En oh, wat heb ik er zin in vanavond. Want we hebben echt weer een topprogramma. We hebben vanavond een bijzondere, maar vooral unieke mix tussen klassiek en jazz. Crescent Double Quartet. We hebben talent van Coda's Conservatorium. Een van de beste freestyle rappers van de Lage Landen. En we beginnen vanavond met opera door Vliegwiel. Vliegwiel uit de opera Così fan tutte, Prendero quel Brunettino. En ik ga even tussen de dames instaan. Ja, ik wil me er gelijk tussen, want ik heb even gegoogeld natuurlijk. Goedenavond. Ja, hoi. Ja, en dat betekent zoveel als ik neem de brunette. Ja, inderdaad. Ja, ik heb vooral. Brigitte gaat voor de blonde. Nou ja, ik dacht dat het over mij ging en ik heb kiezen. Ja. Hè? Ja, dat is een beetje kiezen, ja. Ik sta tussen twee brunettes. Vliegwiel is in een jaar tijd razend populair geworden. Wat is jullie geheim? Heel veel energie, heel veel doorzettingsvermogen en allerlei creatieve ideeën. En veel brunettes natuurlijk. Straks meer. Wauw, dit is te gek. Crescent Double Quartet, een unieke mix van jazz en klassiek. Dat betekent een klassiek kwartet aangevuld met saxofoon, bas, piano en drums. Straks horen we meer van ze. De virus vuurdoop. Ja, eigenlijk doet iedereen het en sommige mensen doen het iedere dag. En heel soms wil je iets wat anders. Ik heb het natuurlijk over het bespelen van een muziekinstrument. En dan is een masterclass hier in dit programma de ultieme vorm om iets uit te proberen. Want dan leer je toch in een uur tijd even de fijne kneepjes van het muziekvak. We hebben een aanmelding binnen van Suzanne van der Hoorn. Waar is Suzanne? Ik kijk even. Ah, daar komt ze al aanlopen. Volgens mij met het instrument in kwestie. Ja, ik zeg Suzanne van der Hoorn, maar volgens mij moet ik Suzanne van der Hoorn zeggen. Hè? Yes, I'm afraid so. Because you're from England. Yes, despite the Dutch name, yes. I'm from England. Where does the Dutch name come from? My father's Dutch, but he lives in England. And he never spoke Dutch to me. Why did he leave? He says that he prefers England, but so we swapped over. And do you like Holland so far? Yeah, a lot. Yeah. For how long do you stay here? 3 years already. Okay. So I understand you, but the speaking is still a bit of a challenge. Dus vanavond ga je de Van God leren bespelen? Yeah. Bassoon in English. Yes, because the most Dutch people would say you're going to blow the faggot, but that's not right, is it? Not so good in English, no. That's not something you're going to teach here in Virus. So it's the bazoon. Let's bring in the teacher of tonight. Jan Hollanders van Muziekschool Krimpen. Oh, hij is er al. Hi Jan. Word ik even van achteraan gevallen.
Ja, nou, dat was opgedragen, eerlijk gezegd. Ja, nou ja, geheel in stijl als het over faggots gaat natuurlijk. Je gaat de van God aanleren aan Suzanne. Ja. Ik heb wel eens begrepen, Jan, dat dit een van de moeilijkste instrumenten is om te leren. Is dat zo? Dat is zo, ja. En waar zit hem dat in? Nou, kijk er maar naar. Er zit behoorlijk wat klepjes en gaten in die met slechts 10 vingers bediend moeten worden. Dus dat is niet eenvoudig. Suzanne, je hebt je heel wat op de hals gehaald. That's difficult Dutch. For you're in big, big trouble. Yeah, it feels like I'm going climbing as well with this one. Kan ik Suzanne al vragen, Jan, om iets van geluid te produceren, zodat we een voor- en een na-situatie hebben? Want het is dus de bedoeling dat Suzanne straks gaat meedoen in de eindclash van Virus, onze fameuze eindtune. En ik heb wel eens gehoord dat het best mogelijk is dat er gewoon helemaal geen geluid uitkomt als je dit nooit gedaan hebt, Jan, toch? Ja, maar volgens mij heb ik er niet uitgekozen wat 39% kans maakt op een havengeluid in ieder geval. Nou, je hebt Suzanne al mooi opgetuigd en dat bedoel ik in de meest vriendelijke zin van het woord, want ze heeft een tuigje om. Het lijkt een soort safety belt, hè, die je ook hebt als je gaat abseilen. Dat is wel een beetje dezelfde emotie, denk ik. Ja, heb je het wel eens gecombineerd ook? Nee, dat nog niet. Nee. Dus misschien een uitdaging voor de toekomst. Ik zou zeggen, nou Suzanne, blow it away. Nou, dat is helemaal niet verkeerd. Wij gaan luisteren naar Crash and Double Quartet en zometeen meer van jou, Suzanne. Succes, good luck. Thank you.
Crescent Double Quartet met Two Mirrors. Ik sta naast een van de oprichters, Aart van Bergen. Klopt toch? Ja, ik heb het ensemble opgericht in 2010. Samen met Kaan, toch? De Turkse drummer? Ja, in het begin zat ik er vooral zelf achter. En al heel snel ging Kaan ook componeren. En nu schrijven we ieder de helft van de stukken eigenlijk. Dus wat we net speelden was voor mij. En straks spelen we iets van Kaan weer. Goed muzikaal huwelijk. Ja, dat was wel fantastisch om te vinden. Want ja, je vindt niet zo snel echt een goede samenwerking. Dat is heel bijzonder, ja. We hebben net geluisterd naar Two Mirrors. Kun je iets vertellen over het stuk? Two Mirrors is een beetje gebaseerd op de strijkkwartetten van Bartok, waar ik al een paar jaar naar luisterde. En ik had al een hele tijd op mijn verlanglijstje staan om daar een stuk mee te schrijven met die inspiratie. En dat heeft een paar jaar geduurd voordat ik daar een goede manier voor vond. En ja, op een gegeven moment kreeg ik de inspiratie en toen hebben we dit geschreven. En ze voeren het fantastisch uit, gelukkig. Dus, Ja, we luisteren nu naar Bartok. Hè. Wat is het wat jou zo inspireert in de muziek die hij heeft geschreven? Nou, niet het stukje wat je nu hoort, maar er zitten een paar stukken in waar die strijkers echt heel drijvend als een machine tekeer gaan. En wat mij erg doet denken aan wat je in popmuziek en in jazz hebt, zeg maar, gewoon groove en beat. En, dus ik dacht, daar moet eigenlijk gewoon een drummer en een bas achter staan en dan gaat het echt knallen. Jij hoorde gewoon jazz in Bartok? Ja, pop en rock en dat soort dingen, ja. Ja. Ik zei net trouwens Kaan de Turkse drummer, maar hij is natuurlijk de pianist. De pianist, ja. Klopt. Hoe kom je dan op het idee om klassiek en jazz met elkaar te vermengen? Er zijn een paar ensembles geweest die ik heb gezien en gehoord wat daarmee bezig was. Michael Brecker had onder andere een plaat met 15 man, geloof ik. Nou, dat vond ik een beetje erg veel, dus 8 leek me ingewikkeld genoeg. Qua alles plannen en regelen met elkaar. Dus ik hoorde ook strijkkwartetten en ik had dan jazzkwartet. Dus ik dacht, ik zet gewoon een strijkkwartet bij mijn jazzkwartet. En daar ga ik muziek voor schrijven. Waar loop je dan tegenaan als je dat met elkaar wil vermengen? Je krijgt ook met klassieke strijkers te maken. Die niet allemaal gewend zijn om in grooves te spelen, zeg maar. Dus we hebben wel de mensen proberen te vinden die dat heel goed kunnen. Ja, ik zie ze nu tevreden kijken. We kijken natuurlijk nu allemaal vol verwachting naar. Maar mag ik dan zeggen dat? Maar is het ook zo dat is het een soort van is er een tweedeling of zijn jullie wel echt één band? Ja, we zijn wel echt één band, maar zo'n rare combinatie geeft wel problemen. Ja, want ook voor de drummer bijvoorbeeld, die is niet erg gewend om heel veel van dat te lezen. En dat moet hij nu wel doen, omdat die stukken helemaal zijn uitgeschreven. Ja, ze zeggen wel eens dat jazzdrummers luie drummers zijn. Ik vraag het even aan de drummer. Klopt dat een beetje? Zijn de jazzdrummers luie drummers? Ja, zeker. En dan moet je in één keer met klassieke muzici spelen. Is dat dan lastiger? Of heb jij wat van ze kunnen leren? Ja. Het is lastiger voor de klassieke muzikanten om met mij te spelen, denk ik. Dus ik moet eigenlijk even naar de klassieke muzikanten, dat doe ik ook met alle liefde hoor. Dus ik ga even naar het strijkkwartet gedeelte. Dan ga ik even wat... Janne, ben jij, hè? Ja. Wil je even gaan staan, dan kan ik je even wat vragen. Hoe ben jij bij dit dobbelkwartet terechtgekomen? Ik werd gebeld door Aart, geloof ik. Zo makkelijk kan het gaan soms, hè? Ja. En toen dacht je gelijk van ja, dat vind ik wel een leuke uitdaging. Ja, zeker. Ja, ik speel sowieso al veel andere muziek dan klassieke muziek. En dit was wel een van de projecten waarvan ik dacht, nou, dat is leuk. Ja. Maar ga je dan ook luier spelen? Nee, want je moet ook improviseren soms. Je moet juist creatiever zijn. Dus. En over improviseren gesproken, zometeen gaan jullie de uitdaging aan om samen met Klopdoktor te spelen. Wij gaan eerst luisteren naar Vliegwiel. Ogni fagore sonno e ghiaccio, ogni donna cantare colore, ogni donna mi fa palpitare, ogni donna mi fa palpitare, ogni donna mi fa palpitare. Sol vuoi come la morte. Spiegel und Gesehen
senso e nel ghiaccio ogni donna cacciar di colore ogni donna mi fa palpitar ogni donna mi fa palpitar ogni donna mi fa palpitar parla l'amor vigliando parla l'amor sognando all'alcol ombre monti ai fiori, alle erbe fonti, agli colori aventi, che suon di vani accenti, portano mia Worden Anouk de Jonge op piano en Sarah Klein-Horsman worden we zingen. Sarah, waar hebben we naar geluisterd? Want het is weer Italiaans, ik heb het gegoogeld, dus ik weet wat het betekent. Maar jij mag het even uitspreken. Dit is Non so più cosa son uit Le nozze di Figaro van Mozart. En gaat over het jongetje Cherubino. Ik weet niet meer wat ik ben en wat ik doe, zoiets hè? Precies, inderdaad. Ja. Vertel eens, jullie doen... een programma wat ik net al zei, dat in één jaar tijd eigenlijk een enorme vlucht heeft genomen. Kan je in het kort het concept uitleggen? Wat doen jullie precies als Vliegwiel? Samen met een schrijfster, dit keer schuim deze voorstelling van dit jaar, hebben wij samen met Yvonne Kronenberg geschreven. En het is de bedoeling dat we ieder theaterseizoen met een nieuwe voorstelling komen die we dus samen ontwikkeld hebben met een schrijver. Schrijven we een compleet nieuw verhaal en in dat nieuwe verhaal passen er bestaande operawerken. Een soort knip- en plak-opera. Ja, een beetje wel. Ja. Ja. Maar wel lekker, want dan kan je natuurlijk alle topstukken uit andere opera's pikken. Dat is ook een beetje de insteek geweest, dat we eigenlijk onze favoriete aria's allemaal in één concert wilden doen. En gelukkig paste dat, ja. Dus we hebben heel veel aria's die we graag zingen en duetten en tertsetten. Die hebben we dus in één voorstelling kunnen stoppen, ja. Dat is heel leuk. Laten we eens even luisteren naar een stukje opera in vol ornaat. Ja, de barbier van Sevilla, geloof ik, hè? Ja, leuk. Wat is hier nou zo mooi aan? Ja, de expansie, de dynamiek, het hele verhaal, de stem, wat het betekent, wat het voor jou als publiek betekent, wat het voor de zanger betekent. Ik kan echt uren hierover praten. En in jullie voorstelling zingen jullie niet alleen, want zoals Sarah net al zei, er is dus een heel verhaal omheen geschreven. Even in het kort de synopsis, die is nogal ingewikkeld geloof ik. We hebben, om heel kort te zijn, normaal staan zangers eigenlijk altijd heel erg op de voorgrond. Dat vonden wij een beetje stom. Dus wij hebben Jeanette, onze pianist, eigenlijk Anouk dus, in het midden gezet. En zij is eigenlijk degene die alle flamboyante zangers gewoon ontzettend zat is. En denkt, stik er maar in, jullie diva's en divo's. En dan komt er dus een invaller, dat is Chris, Sarah. En die wordt op het laatste moment ingevlogen eigenlijk. En dan ontstaat er een weddenschap. Zo van, nou weet je wat, ik speel wel een man. Dan kunnen we die diva eens even voor de gek houden. En ik als diva trap daar natuurlijk gewoon in. En ik ga volledig voor die andere man. En uiteindelijk word ik ook echt wel toch wel een beetje stiekem verliefd, omdat hij zoveel aandacht geeft.
En nou ja, wij gaan dus zoenen en dan, nou ja, la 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 la. Ja, goede tijden, slechte tijden. Ja, dat is het. Ja. En dan lekker flinterdun, zoals het hoort. Heerlijk, op zijn goede tijden, slechte tijden naar de opera is ook wel eens leuk. En hoe past dat volgende stuk in dat geheel? Crudel perché finora. Dat komt uit Lenozzo di Figaro, is oorspronkelijk tussen de graaf en Susanna. En de graaf vindt dat hij toch het recht heeft om de meisjes altijd te kunnen versieren. Zelfs Susanna die van plan is te gaan trouwen met, zijn, met Figaro, dat is eigenlijk de hulp van de graaf. En ja, dat is heel grappig hoe dat is het begin van de voorstelling. Hoe toch onderhuids eigenlijk de eigenlijke verhoudingen tussen Marx en, ik ben dan Marx, en Amy, zoals ze met elkaar omgaan, eigenlijk in dat duet eigenlijk heel goed past, zeg maar. Dus dat ze ook erachter komen, ja, wat is dat nu eigenlijk tussen ons? Dus we doen eigenlijk alsof we heel erg een rol zitten te spelen, maar onderhuids voel je dat er van alles speelt. En dat is heel leuk aan deze opera en ook, ja, om te doen. Ja. We missen nu natuurlijk even de dialogen, maar wat heeft zich afgespeeld voordat we dit stuk in jullie voorstelling gaan horen? Nou ja, ik heb hiervoor echt een grote aria gezongen. Een beetje met zo'n knallende hoge C aan het eind. En hij luistert daar niet naar. En ja, ik vraag dan een beetje om een gesprek. Ik zeg dan, luister, zo kan het natuurlijk niet. En nou ja, dus eigenlijk dan komen we weer op. En ik ben heel erg aan het klagen en aan het doen en moeilijk doen. En, vrouwendingen. Precies. En dan zegt hij, op een gegeven moment legt hij zijn hand op mijn buik. En dan denk ik, oh ja, dit is wat het is. En ik moet gewoon rustig zijn. En dan gaan we hierin door. Oh, wat heerlijk dat het soms gewoon niet meer nodig is dan dat. Een hand op mijn buik. We gaan luisteren, ik ben heel benieuwd. Perché finora farmi languir così? Perché crudel farmi languir così? Signor, la donna ignora dimmi di dir di sì. Un giardin verrai. Se piace a lei verrò. E non mi mancherai. Die hand ging op de buik, hè? Als je via de radio luistert, dan heb je dat natuurlijk niet meegekregen. Maar de hand ging op de buik. En leefden ze nog lang en gelukkig? Nee, niet heel erg. Ach, maar daarover zometeen natuurlijk veel meer. Wil jij nog één keer zeggen hoe het stuk heette en wie het oorspronkelijk heeft gemaakt? Schuim. Schuim? Schuim heet het stuk. Of bedoel je dit stuk? Ja, dit stuk. Dit stuk. Crudel perché finora. En dit is oorspronkelijk van Mozart uit de opera Lenozzo di Figaro. Dit was Vliegwiel en Virus. Virus ontdekt. Iedere week een virus aandacht voor talent van Codarts Conservatorium. En ik bof weer met de namen deze week in virus. Een Poolse dame. Ja, u bent Russisch, hè? Ja.
Waar is het? Oh, ik moet naar de piano lopen. Ik kom zo bij jou hoor. Ik vergeet je echt niet. Ik ga het proberen goed uit te spreken. En je moet me maar heel hard trappen. Daar ga ik er vast goed voor staan als ik het verkeerd zeg. Justina Jarzambe. Yes, exactly. Jarzambe. Jarzambe. Ja, now it's perfect. From Poland. From Poland, right. But now here in Rotterdam. Yes, I'm studying in Rotterdam for 1 year. For your master. Yes, exactly. And why is that? Piano. Yes, but why do you come to Holland? Can they teach you to play piano in Poland? Because my teacher is teaching only here in Rotterdam, so that's why. So you kind of have the best teacher there is. I think so. What's his name? Jean-Bernard Pommier. Okay, I can say that. I can't repeat that. Do you like Holland so far? Yes, I like very much. There is many interesting projects. There is opportunities to play. I met really nice people. Also Sevilla, with who I'm playing now. So I'm really happy that I came here. It's very nice to have you on the show tonight. I want to talk to Sevilla a few words. Sevilla Hendricks. Jij praat Nederlands, heb ik begrepen, hè? Ja. En komt oorspronkelijk uit Rusland? Ik kom uit Moskou. En nu 4 jaar hier in Nederland, heb ik begrepen? Ja, ik woon hier voor 4 jaar, dus ik studeer in Den Haag, op Koninklijke Conservatorium. Vanavond ga je een stuk spelen met Justina, wat gaan jullie doen? We gaan een stuk spelen van Julius Rönsen, het is een Nederlandse componist, het stuk is uit 1924. We gaan het derde deel van zijn eerste altviolsonate spelen. Heel mooi, twee dames uit een ander land, Polen en Rusland, die samen een Nederlandse componist gaan spelen in Virus. Thank you.
Dat was mooi. Justina Jarazambe en Sevilla Hendricks. Samen speelden zij een stuk van de Nederlander Julius Röntgen. De virus vuurdoop. Iedere week sturen we een vrijwilliger naar achteren. Die mag een muziekinstrument leren te bespelen. Vandaag is dat Susanna Vanderhoorn. Ze leert de fagot bespelen. Hè? Ja, dat gaat... Nou, kijk. Dat gaat allemaal zonder mijn begeleiding. Helemaal goed. Nee, het voordeel is, Susanna heeft ooit alleen net gespeeld. Dus dat blazen gaat makkelijk. En die klep is dus ook al aan gewend. Dus dat is prettig. Als je net inschakelt, je hoort de stem van Jan Hollanders, topdocent aan de muziekschool Krimpen. Ja, dat zeg ik elke keer. Dat zeg ik iedere keer. Prima, vind het. Als je het vaker genoeg zegt, dan is het ook vanzelf zo. Ik begin bijna te geloven ook nog. Ja, dat moet je ook vooral doen, want ik sta er echt versteld van hoeveel geluid er uit de fagot komt op dit moment. Ik ga eens even kijken of ik contact kan maken met Suzanne. Suzanne, how are you doing? I'm not nervous yet. There's too many things to think about. Je hebt er zoveel stof tot nadenken gegeven dat ze geen tijd meer heeft om zenuwachtig te zijn. Daar komt het op neer. Nee, het riet zit in de mond natuurlijk. Dat praat lastig. Jan, ik wens je nog heel veel succes. Je hebt nog een half uurtje, maar zo te horen gaat het helemaal goed komen. Jan Hollanders, nou, als je nou zoiets hebt van ik wil ook wel een keer een muziekinstrument leren te bespelen. Dat kan. Je kan je gewoon opgeven via onze Facebookpagina. We hebben nog wat plek voor komend seizoen. Dat is facebook.com/muziekvirus. Dus eenmaal aangekomen bij Petrus aan de poort. Stond aan mij te woord met het heilige woord. En ik kreeg wat instructies en ik teken een contract. Hup, snel naar binnen, zwaar bepakt en bezakt. Maar al snel bekruipt me een akelig gevoel. We horen hier de teksten van niemand minder dan Klopdokter. Goedenavond. Goedenavond. Hoi. Het alter ego van Bas Okkeloen. Ja, dat ben ik. Ja. In het dagelijks leven bestuursvoorlichter bij de gemeente Rotterdam. Ook nog een keer, ja. Klinkt een beetje als een aflevering van Jambers, hè? Overdag gemeentesecretaris in Rotterdam. Maar 's avonds ontpopt hij zich tot een heuse spitter van lyrics. Ja, nee, het contrast is er maar ook weer niet. Want ja, het heeft raakvlakken. Ja, maar waar zit het dan? Als de wethouder belt, dan spit je er even wat woorden uit. Ja, alleen het hoeft niet te rijmen en het hoeft niet op de beat. En ik mag geen straattaal gebruiken, dat is het enige. Voor de rest, ja. Maar ik kan me voorstellen dat ze zeg maar, toch, ja, in het bureaucratische ambtelijke leven wel wat kunnen leren van iemand die in ieder geval zo talig is als jij bent. Ja, dat is absoluut handig, want de afstand overheid-burger, maar ja, dan wordt het een beetje een werkgesprek dit. Maar goed, neem je even gelijk. Ja. Ja, klopt. Nou, ik heb net natuurlijk ook alleen maar in de overtreffende trap gesproken over de muziekdocent. En dat doe ik nu ook over jou, maar het is echt waar. Hè? Want een jaar of 10 geleden heb je zo'n beetje iedere rapper in de freestyle battles wel verslagen. Hè? Ja, dat was wat ik 10 jaar geleden deed, dat klopt. Ja. Ja. En vanavond ga je het voor het eerst sinds 5 jaar weer doen voor een live publiek. Ja, zoiets. Ja, ongeveer. Dat betekent dat deze man, Klopdokter, straks gaat freestylen met de suggesties van het hooggeëerd viruspubliek. Bereid je nog even voor, neem nog even een drankje en dan horen we straks meer van je. Prima, tot zo. Klopdokter. Dit is Virus vanuit de Rotterdamse Schouwburg. De goed gevulde Rotterdamse Schouwburg, moet ik zeggen. Hey! Anders geloven de mensen die via de radio luisteren niet dat het echt waar is. Je kan hier natuurlijk bij zijn, iedere donderdagavond. Hartstikke leuk, in samenwerking met de Doelen. Op onze internetsite radio4.nl/virus vind je ook muzieklijstjes. De Spotify-lijstjes van de muzikanten die hier te gast zijn. Wij luisteren even naar een fantastisch stuk. En dit is een van de favorieten van een van onze gasten vanavond. Daar loop ik nu langzaam naartoe. Aart van Bergen van Crescent Double Quartet. Hi, hallo. Dit is, veel groter dan hij worden ze niet, hè, toch? Brentford Marsalis is wel een hele grote, ja. Ja, zeker. Kan je dit nu ook zo ineens uit de losse pols meespelen, als ik je dat zou vragen? Laten we dat niet nu doen. Ik heb nu net mijn tenor vast en mijn sopraan ligt daar, dus dat gaat weer even een paar minuten kosten. Daar heb je een andere saxofoon voor nodig, maar ja. Als je nu de goede vast had, dan zou je dat kunnen. Ja, ja. Wat is er zo goed aan deze man? Ja, hij is een geweldig vakman. Ik heb het nummer eigenlijk uitgekozen ook vanwege Sandor, de bassist. Die was dit liedje een tijdje geleden aan het uitschrijven en liet het me horen. Dus ik dacht, ik zet ook voor de rest van de bandleden wat nummers ertussen. Maar ik vind het ook een tof nummer, ja. Sympathiek. We gaan nu luisteren naar een ander stuk van jullie zelf. Hè. Dat heb jij geschreven? Ja, klopt. Ja. Survival of the Fragile. Ja, klopt. Dat is Darwin in Reverse.
Ja, precies. Dus niet survival of the fittest, maar juist de vraag hoe de kwetsbare mens zich staande gaat houden. Over actuele thema's gesproken. Is van alle tijden, denk ik. Of dat er mensen zijn die het moeilijker hebben dan anderen. Nou ja, we zitten midden in een economische crisis. Of waar kwam dat gevoel bij jou vandaan dat je hier een nummer over moest schrijven? Wat mensen in mijn directe omgeving, waar ik me dan echt lange tijd zorgen over maak. En dan, je kan er maar niks aan doen. Je kan iemand maar in zoverre helpen. Maar iemand moet toch zelf uit zijn dal klimmen, zeg maar, op een gegeven moment. En het enige wat ik dan kon doen was nummers schrijven met dat gevoel. Ik kan me voorstellen, ik sprak net met Klopdokter, als je gevoelens in tekst kan weergeven, dat makkelijker is dan het zomaar in muziek leggen. Of is dat een misverstand? Voor mij zou het heel lastig worden om gevoelens in tekst te gaan zetten. Ik doe dat liever met tonen en met akkoorden en sfeer en instrumentatie, ja. Dus die kwetsbaarheid die gaan we voelen door je muziek? Als mensen goed rustig ervoor gaan zitten, lekker rustig gaan luisteren en zich openstellen, zeker, ja. Ik stel voor dat we dat gaan doen. Crescent Double Quartet, Survival of the Fragile. Survival of the Fragile door Crescent Double Quartet. Super mooi, man. Dankjewel. Echt top. Wil je even je muzikanten voorstellen? Want jou kennen we inmiddels Aard, de zeven anderen. Ga eens even langs. Even de rest in de beurt. Ben Metoop, eerste viool. Joon Hafner op tweede viool. Jana Pelser op alt viool. Eduard Nino op cello. Sander Kemp op bas. Benoit Martini op drums. En Kambichi Koglu op piano. Hartstikke top, Crescent Double Quartet. Wij gaan luisteren naar Vliegwiel. Bella si come un angelo in terra pellegrino, fresca si come il ciglio che
cantator. Bella Sicomo in Angelo uit de opera Don Pasquale door Vliegwiel. Bert, wij zijn zo super benieuwd geworden naar meer van jullie. Waar kunnen we meer van jullie vinden? Dan bedoel ik even op het wereldwijde web. www.vliegwielproducties.nl www.vliegwielproducties.nl en daar vind je meer over Vliegwiel Superman. Dankjewel. Fluithappen. Ja, we hebben dit seizoen van Virus een nieuw spel, Fluithappen. En Fluithappen is misschien wel het leukste spel van de radio. Vorige week is het voor de eerste keer gespeeld. Toen is er niet zo'n hele goede tijd neergezet. Sterker nog, er is überhaupt geen tijd neergezet. Dat maakt de kans groter dat de vrijwilliger van vanavond hoog gaat eindigen in het klassement. De vraag is alleen, wie meldt zich aan? Ik zoek een vrijwilliger voor het spel Fluithappen. Als niemand de hand opsteekt, dan wijs ik zelf iemand aan. Even kijken, gaat er al een hand omhoog? Daar wordt iemand met lichte dwang naar voren geduwd, maar die heeft er echt geen zin in. Ik zie daar mevrouw hartelijk lachen. En ja, hartelijk lachen, dat is voor mensen bij de radio ongeveer hetzelfde als je hand opsteken. Ja, u heeft al een donkerbruin vermoeden. Goedenavond mevrouw, wie bent u? Nee, echt niet, sorry. Nee, echt niet? Oh, dat wordt pittig. Maar waarom niet? Nee, dankjewel. Nee, mevrouw, dat is... we hebben een vrijwilligster gevonden. Goedenavond mevrouw, wie bent u? Megan. Megan, loop je even mee naar voren, de vrijwilligster van vanavond. Megan. Megan, wil je even meegaan? We gaan fluithappen. Megan, ja, de belangrijke vraag is, ben jij hier vorige week ook geweest? Jammer genoeg niet. Nee, dus je hebt het gemist. Je weet in principe dus ook niet hoe het spel werkt. Dan ga ik het kort uitleggen. Je ziet hier allemaal muziekinstrumenten. De bedoeling is dat je met een lichte handicap deze instrumenten moet gaan bespelen. In een minuuttijd zoveel mogelijk instrumenten. Als je ze allemaal bespeelt binnen de minuut, dan stopt de tijd en heb je dus een tijd neergezet. Ja, dus je moet het echt zo snel mogelijk doen. En de handicap is dat je het allemaal met je mond moet doen. Je mag de instrumenten niet met de handen aanraken. Die gaan op de rug. Oké. Ja, dus de handen op de rug. Dat lukt wel, denk ik, hè? Nou ja, nu de rest nog. Dat is een piece of cake. Ben je er klaar voor, Megan? Denk het wel. Ja, zo snel mogelijk. En ik keur het goed zodra er geluid uitkomt, hè? Dus het hoeft niet mooi te zijn, maar er moet geluid uitkomen. Oké. Ben je er klaar voor? Ja. Megan, dan gaat hij. 3, 2, 1 en go. Megan gaat nu naar de blokfluit. Ik hoor de geluiden komen naar de mondharmonica. Dat is even pittig. De mondharmonica beweegt heen en weer, maar Megan geeft niet op. Ze probeert hem nu in de mond te krijgen, tussen de lippen te duwen, maar het valt nog niet mee. Inmiddels kronkelt de mondharmonica om de blokfluit en we hebben geluid gehoord. Naar de tamboerijn. Dat moet moeilijk zijn. Ja, headbanger tegen de tamboerijn. We hebben geluid gehoord. Weer een blokfluit. Nou, de eerste keer ging dat makkelijk, Megan. Deze keer gaat het ook lukken. We hebben geluid gehoord. Dit was de vierde. Hij klopt. We gaan nu naar een toeter.
daar zit een grote blaasbalg aan. Die moet Megan in de mond zien te krijgen. En dat valt niet mee. Dit is echt een spel voor mensen met een grote mond. We hebben nog een halve minuut op de klok. Wil ze een tijd neerzetten? Megan, dit valt niet mee, hè? Dit past nooit in jouw mond, Megan. Dat is, ja, Megan heeft de blaasbalg in de mond, maar hij vloept er weer uit. Dit wordt toch een hindernis die tot nu toe onoverbrugbaar lijkt voor Megan. Megan, probeer anders de volgende. Dan kunnen we in ieder geval het aantal instrumenten nog goed rekenen. We gaan naar de triangel. Het is de bedoeling dat je het onderste stukje met je mond pakt en dan geluid uit de triangel krijgt. Dit was de bel. Hier was die al. Ik heb goed en slecht nieuws, Megan. Je hebt het best goed gedaan. Oké. Okay. Maar niet goed genoeg om een tijd neer te zetten, dus ik tel het aantal instrumenten en dat waren er toch 4. Oké. Okay. Ja, super gedaan. En het betekent dat je meedingt naar de grote fluithap blaasbokaal. Jessie heeft vorige week 5 instrumenten weten te bespelen, jij 4. Dat is toch goed voor een hele mooie tweede plaats. Ja. Lijkt me niet verkeerd. En omdat je hebt meegedaan, ik neem aan dat je onder de 30 bent, Megan, hè? Ja, dat is zo. Krijg jij van ons ook de CEP-pas. Oh, oké. Okay. Van harte gefeliciteerd en super bedankt voor je deelname. Ik wil graag drums. Mag ik drums? Ik vraag even drums, een biertje van de drummer van Crescent Double Quartet. En we gaan naar Klopdokter. Klopdokter gaat improviseren. Je hebt de uitzending gevolgd, hè, Klopdokter? Ja, ik heb hem gevolgd. Ik zat erbij. We gaan, om een beetje in de sfeer te komen, luisteren naar een freestyle waarin je woorden gebruikt die je vanavond tijdens de uitzending hebt gehoord. Daar gaan we een minuutje naar luisteren en daarna ga ik het hooggeëerd viruspubliek vragen om met woorden te komen. Hoeveel suggesties kunnen we vragen straks? 3 was de planning. 3 was de planning. Maar eerst even een korte impressie van de uitzending van vanavond. Klopdokter, dames en heren. Voel die beat. Ja, yeah. Lijkt een beetje te horen. Ja. Yeah. Met al dat culturele geweld lijk ik net de halfzachte. Was hier om 8 uur en moest 2 uur gaan wachten. Soundcheck gedaan, was allemaal oké. Deed gelijk een soundcheck met deze band hier mee. En kijk, waarschijnlijk dat je deze band hier kent. Geef een big up respect aan de band Crescent. En misschien vond je hun niet het hardst, maar heb je wel genoten van de skills net van Codarts. Ik heb verder ook genoten van het vliegwiel. Opera muziek die gaat diep in je ziel. En misschien denk je Klopdok heeft niks met opera, maar ik was afgelopen zaterdag in de Stopera. Serieus, er was een optreden van Siegfried. Afijn, meer van opera weet ik eigenlijk niet. Oké, dat was het samenvatten. Nu sta ik op scherp. Tijd voor nummer 1, 2, 3 onderwerp. We hebben onderwerp horen, dames en heren. Ja. Wie heeft er een woord? Fluithappen. Fluithappen, dat is het eerste woord. Het tweede woord is? Wat is het woord? Bosbes. Bosbes, fluithappen, bosbes. Ik zoek nog 1 woord, dames en heren. Massa. Fluithappen, bosbes, massa. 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 Oké, geen probleem. Dames en heren, Klopdokter. Ja. Er zijn genoeg mensen die cultureel niks snappen. Gelukkig zijn er in dit programma ook nog grappen. Daar hebben ze in gezorgd, namelijk met fluithappen. Zijn van die dingen waar ik zelf nooit in zou trappen. Maar goed, ik ben ouder dan 30-jarige Bas. Als ik zou meedoen, kreeg ik geen CFB-pas. Trouwens, ik zag het al op internet. Ik zag Giel Belen lurken aan een hangende trompet. Het volgende onderwerp was bosbes. Het was een leuk onderwerp, je dacht ik geef Klopdokter stress. Maar ik zal je dit vertellen, ik ga helemaal los. Als er 1 omgeving is waar ik van hou, dan is het bos. Ik loop in de bos, ik zie daar een bes. Ik weet hem nog herinneren van de biologieles. Misschien is hij giftig, misschien ga ik wel dood. I don't give a fuck, ik heb die hele bosbes verkloot. Het volgende onderwerp was massa, dat is lastig. Maar goed, ik ga hem pakken, want ik ben standvastig. Massa is een natuurkundige term. Je hebt het bijvoorbeeld bij een grote bijenzwerm. De massa die lijkt heel groot, maar als je hem samenvoegt is die massa heel klein en is het weer verkloot. Je kan hem wegen, je kan ook zelfs een massa van een lege massa wegen. Kan er niet echt tegen dat ik scheikunde ben vergeten. Er zijn hier vast mensen die veel meer dan ik van natuurkunde afweten. Dus ik doe mijn best, zo heb ik het mooi verwoord. Dit was het einde van Klopdok, ja het was een beetje kort. Dank je. Laat je horen voor Klopdokter. En de beats waren natuurlijk van Crescent Double Quartet. En je maakt het allemaal mee in Virus. Ja, je dacht hem even te hebben met dat massa, hè? Ja, ik dacht het wel, ja. Maar ja, het ging goed. Ja, dat ging heel goed, ja. Hij kwam er mooi mee weg. Ja, zeker weten. En Bosbes, ik vind het ontzettend knap. Ja, dames en heren, we gaan luisteren naar een prachtig stukje muziek. Natuurlijk niet voor niets, maar daarover zometeen meer. Thank you.
De foyer van de Rotterdamse Schouwburg is volgestroomd. Je luistert naar Virus op Radio 4. Of misschien zit je wat te kijken via de webcam. En we hebben geluisterd naar een prachtig stukje pianomuziek. Heeft iemand herkend uit welke film dit komt? Ik zie vooral veel vragende blikken. Dus ik ga het maar gewoon even vragen aan Anouk. Wat heb je gespeeld? Ik heb een stukje van Jan Tiersen gespeeld uit de film Amélie. En dat is niet voor niks, dat zei ik net al. Volgende week is filmmuziek het thema van Virus. Dan presenteert Marieke Jager, dus volgende week in Virus filmmuziek. Dus als je nu zit te kijken of te luisteren, kom naar de Rotterdamse Schouwburg, want dat wil je niet missen. Nu meer van Crescent Double Quartet. Crescent Double Quartet. Dit was Lady Dracula, gecomponeerd door pianist Kaan. Mag ook wel eens even gezegd worden. Virus vanuit de Rotterdamse Schouwburg. Meer over dit programma, zoals net gezegd, op radio4.nl/muziekvirus. Volgende week dus een speciale filmmuziek special. Maar zover is het nog lang niet, want we hebben nog een eindclash. Alle muzikanten gaan samenspelen met natuurlijk onze vrijwilligste van vanavond, die de vuurdoop ondergaat, die een masterclass van God heeft gekregen vanavond. Susanna. Susanna, how did it go? It was quite hard. There's so much to think about, and it's quite heavy as well after a while. What's the most difficult about playing the bassoon? I think it's remembering where to put your fingers, because you can't see and this thing's going to hit you in the face whenever you look down. Where did it hit you already? No, it didn't, but it was close a few times. So are you ready to play your part in the end clash of the show? I think so. As ready as I'm going to be in 1 hour. What was the most difficult of this piece to play? There's a high note at the end, which is, you'll see. I wish you all the luck in the world. Susanna Vanderhoorn kreeg vanavond les van Jan Hollanders, topdocent van Muziekschool Krimpen. Dames en heren, hooggeacht Virus-publiek, alle muzikanten van vanavond spelen Strauss. Fantastisch. Dit was Virus. Tot volgende week.